Nou, ik ga in een 0 op de meter huis wonen, maar ik weet niet zo goed wat het is. Kan je mij dat vertellen? Jazeker. Een 0 op de meter huis wekt op jaarbasis evenveel energie op als dat er wordt verbruikt. En daarbij houden we rekening met verwarming, warm water, ventilatie, maar ook het verbruik voor huishoudelijke apparaten en verlichting. En wat is dan het verschil met mijn vorige huis? Nou, het grootste verschil is dat je in dit huis geen gasaansluiting meer hebt. Je kookt elektrisch en verwarming en het warm water worden geregeld via de warmtepomp. In het huis wordt vloerverwarming en vloerkoeling toegepast, dus je zult ook geen radiatoren meer zien in het huis. Ik ga een energieprestatievergoeding betalen. Weet jij wat dat is? De energieprestatievergoeding betaal jij als huurder aan de corporatie. En de corporatie mag deze in rekening brengen bij huizen die de eigen energie opwekken. Daarmee kan jouw energierekening ook echt nul worden. De vergoeding die jij straks betaalt wordt bepaald op basis van de grootte van de woning en het gemiddeld energieverbruik. De gedachte daarachter is dat jij straks in een extra duurzaam huis kunt wonen tegen dezelfde woonlasten. Maar wat nou als ik meer energie gebruik dan dat mijn woning opwekt? Nou, huishoudens die meer energie verbruiken dan wordt opgewekt, die krijgen een extra rekening van de energieleverancier. Maar verbruik jij minder dan wordt opgewekt, dan krijg je geld terug van de energieleverancier. Daarmee heb jij zelf ook invloed op jouw woonlasten. Nou, dankjewel voor je uitleg. Ik denk dat het nu allemaal een stuk duidelijker is geworden, dus ik heb er zin in.